Bij de rechtbank in Breda is vanochtend de strafzaak begonnen tegen oud-NAC-speler Yassine Abdaloui. Hij wordt verdacht van het witwassen van 2,3 miljoen euro aan drugsgelden via een postagentschap. Het zou gaan om cocaïnewinsten van een man uit Curaçao. Zijn geld zou door Abdaloui via het postagentschap zijn doorgesluist naar onder meer Jamaica. Ook oud-voetballer Jeffrey Promayon is verdachte in deze zaak. En tegen hem is vanochtend 2 maanden voorwaardelijk geëist. Hij zou $30.000 hebben witgewassen.